Voor mij is het nog clear. Na de rugbankzitting hier ik er toch een ontevreden gevoel over hoe alles rond weer. En ik hoe de behandeling van de zaak daar weer. En hier ga ik een heel goede behandeling zien. Dat ze echt een heel grote moeite dienen om de weer boven tafel te krijgen. Nou, en dan het is nou voor mij clear. De zaak is in Greven onderzocht. De politie, die bij het ministerie, de rechtbank en het Hof had 220 jaar. Alle verklarings die het online binnen, zijn van de rietsheren net uitzoekend. Alle 6 de verdachten worden vrijgesproken van het verwijt dat zij zich schuldig hebben gemaakt aan een aanval of vechterij en van het plegen van openlijk geweld. Het Hof heeft dat heel goed bekeken en komt tot de conclusie dat er onvoldoende bewijs is. Nou, dan is er maar één uitspraak mogelijk, dat houdt de wet ons voor, dat is een vrijspraak. Of er nou recht is gedaan aan de ouders van Redmar, ja, dat denk ik niet. Die mensen die willen weten wie de oorzaak is van de dood van hun kind. De verdachten binnen verrommen de vrijspraak. Het had een lange, slepende zaak west en ze zijn blij dat ze op een nij vrijsprutsen binnen. Doch binnen ze haar goed bewust van de impact van de deer van Redmar. Wij hebben u zich altijd realiseerd, uw cliënt en wij wat het bezit voor de nabestaanden van de overledene. Maar wij hebben constateerd wat het alweer doet, mij een verdachte zelf en mij zien naast de omgeving. En die impact wie ik enorm en het heeft alweer heel lang dwarren. Dus wat dat betreft hopen wij dat er een streep onder zet werden kan. Kees Smedema hier hopen antwoorden te krijgen hoe wat er echt bad is die joen. Die komen er na alle gedachten net meer. De weerriet wat er uiteindelijk gebeurd is, dat is net boven wet te komen. Dus dat stukje, er komt geen rechtspraak over eventuele feiten die er wel pleeg binnen. De verdachte zei natuurlijk al dat ze neer die gaan. En daar gaan we nou vanuit, want die rechtspraak is er. Maar uiteindelijk, als iedereen in de weerriet spreekt hier, dan weer Redmar nou nog thuiswest. En dat is net zo.